Wee degenen die zich huis na huis toe-eigenen, die akker na akker samenvoegen tot er voor niemand meer ruimte is en zij alleen het land bewonen. Ik hoor de Heer van de hemelse machten zweren. Al die huizen zullen tot puin vervallen, zelfs de grootste en mooiste worden niet meer bewoond. Een uitgestrekte wijngaard levert amper wijn op, een berg zaaigoed maar één zak graan. Wee degenen die 's ochtends in alle vroegte naastig op zoek gaan naar drank, die zich tot diep in de nacht door wijn laten benevelen. Bij allen drinkgelagen klinkt muziek van lier en tamboerijn, van trommel en fluit, maar voor de daden van de Heer hebben zij geen oog. Wat hij tot stand brengt, zien ze niet. Daarom gaat mijn volk in ballingschap, zonder in te zien waarom. Hun edelen komen om van de honger, de massa versmacht van dorst. Het dodenrijk opent zijn keel, het spet zijn mel wijd open. Daar verdwijnt de bloem der natie, verzing de massa. Daar verstommen de druktemakers en feestvierders. Ze worden vernederd, ze moeten buigen. Wie trots was, zal de ogen neerslaan. De Heer van de hemelse machten houdt het recht hoog. De heilige God toont zich heilig in zijn gerechtigheid. De schapen zullen grazen als op hun eigen grond, rondzwerven tussen de puinhopen van de rijken. Wee degenen die de straf naar zich toe halen met de touwen van onrecht en de zonde met de dissel van een wagen. Die smalen, laat de Heer opschieten en zijn werk afmaken. We willen het nu wel eens zien. Laat de Heilige van Israël komen met zijn plan en het uitvoeren, zodat we het eindelijk weten. Wee degenen die het kwade goed noemen en het goede kwaad. Die het licht tot duisternis maken en de duister tot licht. Die van zoet bitter maken en van bitter zoet. Wee degenen die wijs zijn in eigen ogen, die naar eigen oordeel verstandig zijn. Wee degenen die helder zijn in het drinken, die dapper zijn als er wijn wordt geschonken, die voor een geschenk de schuldige gelijk geven en de rechtvaardige beroven van zijn recht. Daarom, zoals kaf door vuur wordt verteerd en door gras in vlammen opgaat, zo zal hun wortel verrotten en hun bloesem verwaaien. Zij verwierpen het onrecht van de Heer van de hemelse machten en verachten de woorden van de Heilige van Israël.